er eerst kijken of vol in de koelkast. Goed zo, meid. Het is heel goed. Dat is vaak van mijn boezen al vol. Ze vindt het wel een beetje spannend. Zo, een beetje afstand. Zeg dan Peris in capuchon. Houden. Wauw. Daar is mijn ja, fris. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Waar hast u daar? Laat me eens even zien. Een flinterke en een eelje bij. Ja. Wauw, cool. In een tas. Ja, doe maar. Nou jongens, wij gaan juist er heel leuk te shoppen best. En ik ga erachter dat ik hem helemaal net chillen. Ja, doe maar. Panter, niet dat net blauw, maar panter. Maar ik hier echt nog wat van mezelf hebben. Namelijk dit shirtje. En nog een hele coole jeans. Check dan. Mijn wierenpier met mijn boesen. Dus echt wat oorzen zoals. Nou, ik let hem je wel horen. Ik heb wel even zien dat ik hem aan heb. En zaken zien coole sneakers natuurlijk. Wel heel super vet. Dit vind ik vooral heel leuk. Er zit een soort van lucht in, hè? Dit is een shirt. Er zitten lapjes in het Ja, shirt. air heet dat. Ga ze een rapje voelen. Wat is het net een echte, hoop ik wel? Jongen. Wat geef je haast dan in het theatertoneel nou? PSI-ziekje. En misschien komt Famke wel en Lois. Dan kom ik een orenbeentje op de warp. Alle beentjes op de warp maaien komen. En dan doen we eerst groep 1 tot en met 3. Eerst groep 1 tot en met 3 maar een ziekje. Want anders is ziek. Anders wordt het wat moeilijk voor de liedse bandjes. En daarna maaien de oudere bandjes groep 4 tot en met 6. Wie mag er maar een mandje of een tasje ziekje waar het eigenlijk zien kennen? Ik help die. Dat was de rockman, ik zeg het. Ja. Voetje. Ja, ik weet dat het zelf is, maar de mensen kan ik wel in helpen toch? Hindert dan niks. Maar het is even shit. Tada! Een rockman. Wauw. Ik vind wel goed fietsen in een shirt. Nou joh, geweldig. Daar maken we nog even aan het oefenen, want zaken het nog fietsers kon. Maar dat wil nog net heel goed. Ja, de meisjes zelf wel onder, maar net met het voetbal in onder. Of te bootje. Ik ben gewoon van netjes. Ik ben heel benieuwd hoe lang ze het volhouden. Eikens, ja, dat zijn echte eikens. Hildo had er eerst eikens of vond in de koelkast. Maar dat ben gewoon, laat die maar lezen. Wie met een nep eikens ziekje. Maar wie met een mandje of een tasje, hè, jongens, werd inkend. Wat goed is, hier ik mandje helmen. Dus je weet wie het is. A few moments later. Hierin, Hildo? Wat heb je er eigenlijk zien? Dat is een mooi tasje. En ik pak mijn tas, kijk even. Ja, sure. Zit Hildo haar knuffels had ze wel niet, maar die doen we bij de moment. Nu haast het wel knuffels zijn. Ja. En Hildo, hier is toch een eikenfoen? Let met me zo'n shit, wat hier is toch foen? Ze hier bij de boodschapper. Sure. Oh. Hast u die eerst al, liefie? Nou, we gaan naar de theatertuin. We gaan PSI-ziekje. Nou, Hildo haar pakje maar uit maar. Ah, Siep. Goeiemorgen. En dat het goed is, jongens, is uw bed juist ermee je toch nog binnenkwam. Zullen we even zes zaken? Haken zijn van wol. Haken zij van wol. Maar waar dan? Dit is hem net. Hè? Oh, ik denk dit zaken. Ja. Zal ik het nog net zo vol, hè? Maar ik denk wel dat dit het is. Die en die. Oh jongens, laten we het hoopje dat het daadwerkelijk echt wat is. Maar het is in ieder geval binnenkamer. Wie mag het vanmiddag maar even uitpakken, hé? Hé, hier is binnen, ja? Ja, maar vanmiddag maar niet ook zetten. Dan kun je hem net meer op je bed. Hield het zo makkelijk springen zaken, hé. Nou, nu kun je hem er altijd gewoon opjumpen. Nou weer eraan heeg. Ik wil wel jammer, hè? Ja. Wie ga je naar het theater toe? Kom maar, jongens. Kom maar, neem tasjes met mij. Jena, jullie. Hij komt er gewoon, die moest nog wat doen. Hij is de vlinderik mij? Oh, die had snel in haar eigen tas. Ik heb wat een voetje riem. Dat ook. Wat zit erin? Ik doe zo. Oh, een middenrifke van de poppies van Hildo. Ze men die maar even in haar tas drank? Ja. Dat die aan wij is. En wat hiest toe in de tas? Hier een nagelstop. Een vlinder en een hierbij. En nog iets van de pop. Hé, maar hem kreeg een verskoolvlinder. Ei. En een A, ja. Ze hebben vers gezongen. Flip, flap, vlinderke, doos het in de loft. Tuut het alle bloemkes, rest het dan een skoft. Ik heb een versje van Eelje bij. Eelje bij, pak maar op en geeën wij. Kom. Kom. Piet, heb je nog een
Ben je er al een peer? Denk ik op die... Nou, mooi toch? Maar ik. Oh, ik ben wel innig. Kom eens, schat. Oh, shit, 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 shit. Waar is Lauren? Ja, doe er maar in. Zullen we zien of we nog meer... Shit, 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 shit. Hey, Jere, op groen. Ja, doe er maar in. In de tas. Goed zo. Ja, Hildo. Ja! Ja! Oh, en deze, nou pak ze. Pak ze maar. Heel goed. In de tas. Goed zo, meid. Heel flink. Nou, kom, vierde ziekje. Ga je hem al eikens voen? Ja. Let me eens even zien. Oh, maar Sjen. Een tas vol. Oh, wauw. Wauw. Nou, kom, we gaan vierde ziekje, jongens. Hoe gaat het? Ja? Oh, super. Alle magisch. Ik heb extra volle. Oh, Ties. Wow. Super volle. Ik heb tas volle. Het volle. Dan gaan we nog meer ziekje, jongens. Ja, ja. Oh, shit. Hilda, shit. Hier. Zuster? Ja, die heb ik in de tas. Goed zo, meid. Flink, hè? Oh, dat had de tas ook al vol. Ja, dat gaat hartstikke best. Zo. Oh, het berichtje. Zullen we zien dat er op het eiland nog wat eikens binnen, jongens? Oeh. De meeste inmiddels voelt, denk ik. Geen prullenbak. Ik zei, ik heb weer paashazen, Hilda, maar waar ik even op zitten. Weer echte, grote, levensechte paashazen. Hoe gaat het, Famke? Ik heb heel goed. Dat vervangt mijn boes nog vol. Oh, je mag wel vet. Wow! Dat is ook vol. En zag ik naar de bus. Oh, Ja, die breekt. oh, wat een prutter. Oh, wij net. We in de tas net nog horen. Maar Maar ik- zie je had gauw naai, hè? Ja, ja, die hebben we dan weer net, hè? Ja. Verschil Dat wel, is hè? wel... Zullen we de paas... Zit je dan nou in dat Zullen we de paashazen in op ziekje? Oh, ik zussen. We hebben de paashazen. Zullen we daar eens even zien? Ik heb even zien laten hoeveel aaien al wel voen haar heeft. Of met mij die even tellen, is een beetje spannend. Ja, dat snap ik wel. Kom. Oh, maar is de zien zo mooi. Was ik met mij en paashazen op de foto? Maar je wie echt maar hem op de foto, paashazen? Wat heb je een foto, meisje? Nou, dit is wel heel leuk. Ze vindt het wel een beetje spannend. Zo, een beetje afstand misschien. Of is het... Dat was schattig, toch? Ik ben heel leer. Ik ben heel zacht. Heel zacht. Ze zit je watje. Waar is de foto? Oh, dat is toch een mooi tasje ervoor. Laat eens zien. Hoeveel eikens hast je voor? Laat eens zien. Oh, een mooie roze. Ja, Ilde had heel goed haar best gedaan. Is dat al mooi? Ja. Mooi, hè? Zullen we via de ziekje? Ja. Dooknietjes. Oh, haskes moet ik zeggen, hè? Haskes. Doei, doei. Oh, schat. Weer hele leven paashazen, toch? Ja. Wat zei het? Ja, stutje op de kont had, hè? Een liet stutje. Een kaninenstutje. Zie je via de ziekje? Zullen we zien of we nog een paar eikens vinden kunnen? Echt leuk. Ja, mooie neus. Ze is heel veel onder de indruk. Ja, mooie eerkes. Hé, man, hast je nog wat voet? Laat me zien. Nee, echt? Hast u een gouden iPhone? Oh, dat wil ik wel even zien. Als ik het heb. Ja, dat ben heel... Oh, wat hast du een prutter. Ja. En dan hast je een gouden voen dus. Ja. Oh, oh. Houden. Wauw, topper. Dat is ze. Oh, daar hebben we de paashazen. Bij Famke. Ja, ja. Famke, kan je praten met de paashazen, hè? Pak ik een foto. Ja, ik heb op een foto, ja. Oh, pakensiep, zeg. Heel volle. Heel volle hazenvoen, paken. Ja, ik heb al een gouden. Heb jij de gouden? Ja. Tja, daar komen Jara en Lois aan. Ga je hem al wat voer? Wow, vet volle. Maar we zijn aan het tellen, Hilda. Dat is het tellen. Hoe vol is het gast?
Dan zeg ik dan Peri zijn capuchon. Zie je dat? Van waar ben je? Van Famke? Wat hast du een prutten, Famke? Pupje, zoontje, jongetje. 20 centen, 12. Ga je nog meer, Famke? Ik kon net horen, hè? Moest een boes nemen. 23 en een gouden. 33 en een gouden. En wil je hem hebben? Ons van het lekkers? Nou, is toe, Ildo? Is toe, Hilda? Ildo had echt een mooie tas vol. Kom hier. Nee. Kom hier maar. Die drie, ja? Ja, best. Ja hoor. Size. Saai zaaien. Alsjeblieft. Hier, Ildo. Tja, prijs van wat lekkers. Oh, zal ik die pakken? Ja. Ik pak die. Ja. Lekker meer beter. Hoe volle hier de slow is? 26. Dat is lekker lekker. Maar ik doe die maar jaren, ja. Hé, dankjewel. Kom jongens. Let maar op Beppesje, wat gaan we krijgen? Hé, Beppe. Ze gaan alle je aaien voor. Wat is dit dan? Ja, die meisje wel gaan. Oh, wat lekker. Ik ga hem. Die is wel leuk, hè? Die is super vol, man. Leuk. Die sluit mijn jaren bij Westloos. Oh, die kregen omdat ze een gouden naai hier is. Hey. Oh, wauw, man. Gefeliciteerd van me. We zijn zo blij. Piep, pieperde, piep, piep, pieperde, pieperde, piep. Klein kuikentje, dan leer je uit je ei. Strek je armen. Vuisten maken. Duimen omhoog. Toepka, wij. Tjoe, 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 tjoe. Ja, die kent ze. Tongen de boeten. Tjoe, tjoe. Wauw. Dit is een idee gewoon. Een high five. Ja. Nou, de eerste ronde had best. Zagen die mogen alle aan. We vierde verstapje. Ja, goed zo, jongen. Drop aan het verstapje. En dan maar aan de tweede ronde. Dan maar zaken. Nou, die achtervolg ik, maar dat gaat me al je vis te snel. Maar die zal vast meer vinden dan Sijs van Ildo. Maar Ildo had het heel erg mooi gevonden. Dus, mooi het zakje. Oh, en ik hier nog een kleinigheidje voor Jara. Even zien wat het is. Hoi Jara. Ik heb het voor die. Alsjeblieft. Oh, ik denk dat het zo'n beetje... Ik weet het denk ik al. Ja, zeg eens even. Dit is van de avond. Ja. Oké. Als ik het even krijg. Het is echt leuk pakpapier. Leuk hè? Eigenlijk te leuk om uit te pakken hè? Ja. Nou ja, toch zoek ik hem al uitpakken. Heel voorzichtig. Ja. Leuk, dit pakpapier heeft twee kanten, zei ze maar. Ja, dat is Aan de ene kant is het roze gehakt, aan de andere kant is wat groen gehakt. Ja jongens, en dus guide is losbrut. Nou ja, ik denk dat hier van de band krijgt de hekje. Ik zal aan even een chin vangen. Hoeveel dat doen we beginnen? Ja. Ik ben echt wel bang. Ja, nou hij is bang voor hun denk ik. Ja, dat is waar. Ja! Waterleboeser. Oh, dit is echt leuk. Ja, dat is mooi lezen. Is dat meerdere verhalen? Ja, van medaille last Maar ik van. de achterkant. Ja, lees maar even. Ja. Bert Lebousse is een jonkje met een prutte fantasie. In alles wat er sjocht en jet er een verhaaltje. Dus begrepen ze dat net zo goed. Maar Schelte wel. Schelte is kunstschilder. Bartle komt vaak bij hem over de vlier. De prachtigste verhalen schildert Schelte hem voor. Ja. Al hier spannende fantasieverhalen. Nou ja, ik zou zeggen succes met lezen, hè? Ja. Alsjeblieft, kan. Ah jongen, wat doe je hier, hè? Doe maar eens even in een hok. Kom maar, krijg je dit. Kom maar. Kom maar. Kom maar, jongen. Kom maar, jongen. Kom maar, vriend. Kom maar. Ja, ik zou wel denken. Kom maar. Sik. Kom maar. Sik. Nee, jongen, hier eruit. Kom
Dit is heel lekker. Hoe has je me in de gaten, vriend? Ze hebben een touwtje zitten. Hier zit overal de vooruit, maar hier komt even mee. Kom dan. Ja. Sik, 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 sik. Goed, kom. Later. Oh, ik had hem, ja? Potverdikke. Dat is weer moeilijk. Potverdorie, helemaal achter de poes. Maar ik hier hem. Ik ga hem even voor. En ik ging nog een halsbandje hakken om en toen kreeg ik hem samen met mij. Maar ik ga hem de halsband ook maar omleggen. Als er dan een werk breekt, dan kan ik hem het beter pakken. Koffie. En ze zijn al klaar voor de tweede ronde. Go! Daar is ze. Zet hem op! Nou, ik zei al, die ging net bij benen, dus ik zie al wat de buit van zaak is. Want zo snel ken ik net. Hier in de hele valling. Succes, Saki! Nou, Saki heeft een paashaas. Bedankt! Doei! Nou jongens, wat super mooi. Echt hartstikke mooi dat Soks organiseren wordt in het dorp. Dat er bij een mooi beeld kan komen kennen. En dan ook nog hier in deze prachtig mooie tuin. En schitterende mooie locatie samen om dit te doen. Maar echt chapeau voor de organisatie. Want het moet al je toch altijd maar even gebeuren. Dus we gaan een hele mooie peeskeman gewoon. Ik zou zeggen. Hoe zit nou een leuke vlog? Abonneer je. Zet een luid om omheen. En via het net. Het te downloaden Voor op die tablet. als telefoon. Online. Zit vlog. Hey, hoi!